staan hier nu bij de KTM Juke 97. Die zit tussen de Juke 96 1-cylinder en de 1290 2-cylinder. En het aparte aan deze motor is, het is een parallel twin. Wat we niet gewend zijn bij KTM. Hetzelfde bij KTM of een enkele cilinder of een V-twin. Het is een 799cc blok, dus laten we zeggen 800cc. Parallel twin, 6 versnellingen en 105 pk zitten we ongeveer op. En volgens KTM is het een, je moet het zien als de 1290 Juke is het beest. En dit is, noemen ze de scalpel, dus deze zou wat subtieler, meer finesse. En misschien iets minder rauw ook als de 96 zijn. Ik moet wel zeggen, hij ziet er vrij getemd uit, als je ook even meekomt. Als je deze vergelijkt met de 96 of de 1290, vind ik hem toch wat rustiger eruit zien. Misschien heeft het ook te maken dat het frame niet zo eruit springt en ook hier niet zo helemaal meegaat en in het oranje is. Qua koplamp, als je hier ook kijkt, het is wel de traditionele tussen aanhalingstekens KTM koplamp met een gespleten stuk in het midden. Volgens mij moet het een bij of een Hornet voorstellen. Hij heeft heel veel gelijkenissen ook met de KTM Juke 93. Misschien met de hele Juke-familie. Als je ze ook ziet, de knippers die aan het dashboard vastzitten. Maar ja, het ziet er heel op zich mooi uit. Ik vind hem, ik zou hem graag wel willen rijden, want hij ziet er op het eerste oog een beetje getemd uit. Maar ik hoop dat dit misschien de voorbode is voor de Husqvarna Nuda. Toen Husqvarna namelijk van BMW was, mochten ze de Parallel Twin van de F800 GS gebruiken. Daar hebben ze een beest van gemaakt, uitgeboord 900cc. Een soort kruising tussen een supermoto en een naked bike. En nu komt KTM ook met een Parallel Twin. Hoop ik dat hij ook naar Husqvarna gaat, dat hun een beetje gek mee mogen doen. En ook een soort Nuda 2.0 gaan maken. Dus ik ben benieuwd, dat is echt mijn grootste wens, dat er dit jaar nog een concept komt daarvan. Op basis van deze Juke 97. Er is nog niet heel veel over bekend voor de rest. Ik heb niet veel reviews van gezien. Ik ben benieuwd, ziet er goed uit, beetje ingetemd. Ik vraag me wel af, voor wie is die? 96 enkele cilinder is al echt een markt voor. 1290 heeft ook gewoon zijn eigen markt, brute naked. En deze zit er dan tussenin, dus voor wie is die? Voor degene die niet zo rauw wil als de 690 en niet zo krachtig wil zijn als de 1290? Misschien. Of misschien voor de mensen die nog niet met KTM in contact zijn gekomen en hierop willen instappen. Ik weet het niet, ik ben benieuwd. Als jullie een idee hebben, laat het me weten in de reacties. Wat vind je ervan qua looks? En dan zie ik jullie snel weer in de volgende video.